In Breskens is in 2012 een nieuw strandpaviljoen geopend. Breskens aan Zee, oftewel BAS. Het gaat goed met het paviljoen. Met gezellige drukte en vaste klanten staat de tweede genomineerd in de race om de titel Beste Strandpaviljoen van Zeeland. The sky is red tonight. We're on the edge tonight. Ik ben Marco van den Kamp en ik ben bedrijfsleider op Breskens aan Zee. Dit paviljoen bestaat nog niet zo lang. Hoe lang bestaan jullie? Wij zijn vorig jaar april zijn we begonnen, net voor de Pasen. En waarom is dit paviljoen hier gekomen? Dit stukje strand heeft dus geen paviljoen, of had geen paviljoen. En het zit zo dicht bij het dorp, dat was eigenlijk wel nodig. Ja, want dit stukje strand is van oorsprong eigenlijk wel een beetje van de Bresciaanders zelf, hè? Komen hier dan ook echt de Bresciaanders of ook eigenlijk wel toeristen en andere mensen? Daar komen hier heel veel Bresciaanders, maar ook heel veel toeristen. Wonen jullie in Breskens? Nee, wij wonen eigenlijk in België, in het binnenland. Maar wij zijn met vakantie aan zee. En wij hebben een trip met de fiets gemaakt. Dat doen we eigenlijk elk jaar, komen we naar hier. En dan komen we een broodje eten. En dan van het mooie zicht genieten, iets drinken, naar het toilet en dan weer terug. En dan zijn we weer weg. Ja. Omdat ik al jaren hier kwam ik ook heel vaak bij het halve maandje. En daar vond ik het altijd prima vertoeven. En als je dan naar Breskens liep, dan was er tussen het halve maandje en Bresjes was verder geen strandpaviljoen meer. En toen dit hier begon te ontstaan, dacht ik van wow, wat een mooie bouw, wat een ontzettend sfeervolle ruimte met ronde vormen, met gebruik van natuurlijk materiaal. Met een terras in 2 stukken, als het kan nog mooier dan het halve maandje, op een plek waar je ook nog dicht bij de haven zit. Dus ik vind het gewoon een mooie plek en ik merk als ik hier zit, dan is het gewoon prima. Of het 's morgens vroeg in de ochtend is als ze nog niet open zijn, of het 's avonds laat of overdag. Het is altijd prima. Why do we make it so hard? Look at us now. We only got ourselves to blame. It's such a shame. Wat is dat voor speciaal horloge? Dit is een tafelbutler. Via de tafelbutler staat er eentje op de tafel, een steentje met een knopje daarop. Daar kunnen ze op drukken en als ze daarop drukken krijg ik via mijn horloge een berichtje binnen met het tafelnummer en de bestelling die ze eventueel willen opnemen. Handig. Ja. En nu staan jullie tweede genomineerd voor het beste paviljoen van Nederland voor Zeeland dan. Hoe is dat? Dat is wel bijzonder na een jaar als je bestaat. Ja, dat is ook bijzonder. Wij doen er ook alles aan om toch nog die eerste plek te bemachtigen. Of dat lukt, ja, dat zullen we zien. Hoe gaat dat in zijn werk? Je hebt in de eerste instantie een publiekstem nodig, dus zoveel mogelijk stemmen van publiek. Aan de hand daarvan worden de beste bezocht door een mystery guest. En dan volgt er nog een tweede ronde na de eerste 3. En dan krijg je weer bezoek van een mystery guest. En als je dan nog op de nummer 1 of 2 staat, dan krijg je nog een allerlaatste bezoek van een mystery guest. En dan is het zover. En is hier al zo'n mystery guest geweest ook? Je weet het niet, maar ik heb al wel een klein vermoeden dat hij er is geweest, ja. En werkt iedereen dan nu ook een beetje anders dan normaal? Zijn jullie heel erg gericht op dat je dat wil winnen of doen jullie zoals altijd eigenlijk? Nee, we doen net zoals altijd. We zijn natuurlijk wel een beetje meer oplettend, maar voor ons is iedere gast hetzelfde. Ik hoop dat het tweede blijft en dat een ander paviljoen razend populair blijft, omdat het anders hier veel te druk wordt. En dan heeft u geen plekje meer? Ja, in het weekend is het al zo druk dat je eigenlijk geen plek meer kunt vinden of dat je lang van tevoren moet reserveren. En ik ben niet van het reserveren, ik ben van het hier en nu. Dat is onder andere wat ik in Zeeuws-Vlaanderen zo leuk vind. Dus ik zal ook niet reserveren. Dus ik zal hier vooral door de weekse dagen eten of tussen de middag of het 's morgens. En laat andere mensen dan maar het 's avonds in het weekend plezier hebben. Laatste vraag. Ze hebben best een uitgebreide kaart. Heeft u al verschillende dingen geprobeerd? En wat zou u misschien kunnen aanbevelen aan andere mensen die hier zouden komen?
Nou ja, als je zo dicht bij de vissershaven woont, dan ligt vis echt zo voor de hand en het is gewoon hier prima. Als je andere dingen dan vis eet, zou ik zeggen van waarom eet je die dan aan Bresjes? Dan doe je dat op een andere plek. Maar ik ben überhaupt geen vleeseter, dus ik hou van vis en ik hou van vis en Bresjes. Dus u gaat voor de vis? Altijd. Stichting Welzijn wordt op 1 januari 2015 opgegeven. Wij vroegen ons af waarom. En komt er iets nieuws in de plaats? Om dat te weten te komen hebben we Hans Vergeer geïnterviewd. We staan hier voor Portos. In Portos is ook Stichting Welzijn gevestigd. Stichting Welzijn wordt echter opgeheven. Wij wilden graag weten waarom en hebben hiervoor Hans Vergeer geïnterviewd. Vorige week hebben we in de krant zien staan dat Stichting Welzijn wordt opgeheven. Kunt u ons daar wat meer over vertellen? Ja, in de krant heeft inderdaad gestaan dat per 1 januari 2015 de Stichting Welzijn zal worden opgeheven. De juridische term zal worden geliquideerd. Dat betekent dat wij dan niet meer bestaan. De bedoeling is om de tijd tot 1 januari samen met 4 andere partners, dat is Mee-Zeeland, Algemeen Maatschappelijk Werk, de GGD en de gemeente Sluis, te gaan zoeken naar een nieuwe organisatievorm om een deel van onze activiteiten en ons dienstenpakket in een nieuwe organisatie vorm te geven. De bedoeling is dan dat wij in september aanstaande al gaan starten met een nieuwe werkwijze, het buurtgericht werken. We staan hier vlakbij Portos. En Portos is het loket voor zorg, welzijn en cliëntondersteuning. Wij zijn nu bezig om te onderzoeken of we die loketfunctie ook naar de verschillende kernen van Sluis kunnen gaan onderbrengen. En omdat we nu werken met 5 verschillende partners, lijkt het toch veel handiger, maar ook aantrekkelijker om van die 5 partners gezamenlijk 1 nieuwe organisatie te maken. Wat betekent het voor de activiteiten die Stichting Welzijn uitvoert? Ja, dat is een hele goede vraag. De Stichting Welzijn is al jarenlang bekend om een hele brede en een heel rijk en gevarieerd aanbod van activiteiten. Dat gaat van de maaltijdvoorziening tot 1 juli ook de kunsteducatie. Daar zullen veranderingen in gaan plaatsvinden, maar met name de manier waarop wij het gaan aanbieden. Wij bieden erg veel activiteiten aan vanuit bijvoorbeeld de Hoekzak, maar ook vanuit de verschillende kernen. In de nabije toekomst zullen wij vooral vanuit de kernen allerlei activiteiten en diensten gaan aanbieden. Dat zijn niet alleen dan maar sociaal-culturele activiteiten, maar dat zal ook steeds meer in de teken staan van cliëntondersteuning. Dus mensen die extra ondersteuning nodig hebben, die zullen dan ook door ons benaderd worden. En wat betekent het dan voor het personeel van Stichting Welzijn? Dat is ook een heel belangrijke vraag. Op dit moment is dat niet bekend. De komende maanden zal met een aantal ketenpartners en met de gemeente Sluis intensief gesproken worden over die nieuwe organisatie. Maar ook het plaatje wat daarbij hoort van welke functies heb je dan nodig? Welke mensen hebben we nu nog in dienst en welke mensen passen dan in die nieuwe formule? Dus daar valt op dit moment nog helemaal met geen zekerheid te zeggen dat echt iedereen ook mee kan in die nieuwe organisatie. We gaan daar wel vanuit, ook ons bestuur kiest ervoor om zoveel mogelijk werkgelegenheid uiteraard overeind te houden. Maar op dit moment is er geen garantie voor te geven. Breskens is in de band van een zeilwedstrijd. Rondom dit evenement is nog veel meer te doen. Kikker TV vaart mee. We zijn in Breskens op de jachthaven, waar de Tour de France à la Voile plaatsvindt. Ook op het Puileplein staat bol van de activiteiten. De
Tour de France is een fantastische zeilwedstrijd. Dat is namelijk een zeilwedstrijd die ieder jaar wordt georganiseerd. Die start in het noorden van Frankrijk en die dan soms wel eens naar een ander land gaat. Vandaar nu de binnenkomst in Breskens en die dan eigenlijk langs de hele Atlantische Franse kust gaat. Dus de boten beginnen in Noord-Frankrijk, komen dan naar Nederland toe, varen dan helemaal de Atlantische kust af tot bijna bij Bordeaux. Daar gaan de schepen uit het water, worden allemaal op vrachtwagens gezet, worden naar de Spaanse grens gebracht, naar Rosas en varen dan weer een groot gedeelte van de Franse Middellandse Zeekust af. Avontuur duurt ongeveer een maand en ze varen bijna iedere dag varen ze wedstrijden, dat wil zeggen lange wedstrijden en korte wedstrijden, Olympische parcours. En na een maand weten we wie eigenlijk de beste is. En wat is er voor de rest nog te doen in Breskens rondom de Tour de France? Ja, dat is het leuke van die Tour de France. Het is niet alleen een wedstrijd op het water, maar de bedoeling is ook om de mensen aan de wal, kinderen, volwassenen mee te laten genieten van het spektakel. En in Frankrijk hebben ze dan een heel spektakel en animation zoals ze dat noemen, hebben ze opgezet. Zoals dat hele dorp hier waar allerlei activiteiten te doen zijn. Natuurlijk veel muziek, allerlei spelletjes die gedaan kunnen worden waar prijzen mee te winnen zijn. En die worden dan betaald door de sponsors van de Tour, bijvoorbeeld Samsung hier. Voor de rest zijn er allerlei sporten ook te doen. Sporten hier in het dorp, maar sporten ook op het strand van Breskens. En hoe lang zijn ze ongeveer onderweg, elke etappe, zeg maar? Dat hangt er vanaf. Afgelopen etappe was ongeveer 100 nautical mile. En daar hebben ze over gezeild gisteravond 7 uur. En ze zijn vanochtend tussen 8 en 9 ongeveer aangekomen in Breskens. En hoeveel doen er ongeveer mee? Dit jaar doen er 12 boten mee. En van die 12 boten doet ook bijvoorbeeld Frank Camas mee met Groupama. En dat is ongeveer de Michael Jordan van het zeilen. Hij heeft de afgelopen Volvo Ocean Race gewonnen. En het is gewoon ontzettend bijzonder dat je als amateurteam of als professioneel team kan varen tegen, laten we zeggen, de Michael Jordan van het zeilen. Voor de mensen die niet goed Frans kunnen, wat betekent de naam eigenlijk? Tour de France, een beetje zoals de wieler Tour de France. Veel mensen denken ook van ja, Tour de France, wordt er dan gefietst. Dus dat is eigenlijk hetzelfde. En à la voile betekent dan met een zeilboot. Dus vandaar Tour de France, net zoals de wieler Tour de France, maar dan met een zeilboot helemaal om Frankrijk heen. IJsclub van Veste in IJsendijken vierde haar 75-jarige bestaan met hun eigen versie van De Land, de Zee en in de Lucht. Blij dat een klein 75 jaar IJsclub de Veste. En dat is natuurlijk een prachtige titel. Verder op het feit dat ze normaal hier altijd over het ijs glijden in IJsendijken in de winterse toestanden. Vandaag dus helaas wat behoort weer, maar de weersvoorspellingen die zijn goed. Het schijnt alleen maar beter weer te worden. En als het regent, het maakt niet uit, de deelnemers zullen waarschijnlijk toch een nat pak gaan halen hier in de vesten van IJsendijken. Hartelijk welkom meneer Ploegaert. Goeiedag. Deze prachtige ochtend in IJsendijken. Ja hè. Namens de gemeente Sluis, u gaat waarschijnlijk een aantal prachtige woorden tot het publiek en tot de organisatoren spreken. Aan u het woord meneer Ploegaert. Ja, IJsendijk is voor mij toch altijd een beetje thuiskomen. Ik moet eerlijk zeggen, ik was even verrast toen ik in mijn agenda ineens zag dat ik een uitnodiging had gekregen van de IJsclub.
om een startschot te geven. Toen dacht ik van ja, dat klopt iets niet. Dat is waarschijnlijk zijn ze 6, 7 maanden mis. Maar dat bleek dus niet het geval te zijn. Want de ijsclub is natuurlijk ook in de zomer actief. En dat blijkt wel met dit mooie festijn. Blij dat het glij, wat u al zei, een persiflage op de land en zee in de lucht. En ik denk dat het de eerste keer is dat volgens mij het vestje op deze manier ook gebruikt wordt. Maar ik heb nog een cadeautje bij me ook, want we hebben een jubilaris natuurlijk, want de ijsclub bestaat dit jaar 75 jaar. Het is er niet aan te zien, maar toch wel denk ik, hè. En ja, bij een jubilaris hoort natuurlijk een cadeautje. Dus ik wou eerst dit aan de voorzitter van de ijsclub overhandigen. Misschien wel leuk dat u het ook even open maakt, want ik weet, jullie hebben geen clubgebouw, hè? Ja, het koek is ook niet aan. Ja, maar ja, die is wat tijdelijk natuurlijk. Die is wat tijdelijk, ja. Die is wat tijdelijk. En we hebben wel eens van die mooie klokken met het logo van de gemeente Sluis, maar we dachten ja, dan moet je die dan weer ophangen. Als die tent vooraf gebroken is, lukt het ook niet, hè? Dus we hebben aan iets anders gedacht. Ja, een deel van de EHBO is altijd ja, dat is altijd een deel van de EHBO al later is. Ja. Maar we dachten van nou, we maken toch wel een schildje voor. Prachtig. Ja. Heel mooi. 75 jaar jubileum van IJsclub De Vesten. Nou, nogmaals proficiat. Dankjewel. En ik hoop dat jullie nog heel veel jaren doorgaan, hè, want dat zal wel zeker weten. Bianca en Roland zijn jullie er klaar voor de vuurdoop. De tijdwaarneming klaar. De wethouder klaar. Dames en heren, attentie, blijf alsjeblieft aan de kant. De spetters zullen enorm zijn. En we gaan weer. Oh, dat was een fantastische, prachtige duik. Voorzitter Roland Pijker gaat toch proberen die bel te buiten. Een vrije slag. Luidt de bel. Na het start. En dan gaan we. Herderkortering, lukt het van vandaag te worden. Luc Segers. Die keer is de tijd voor. Heeft de tijd meegenomen. Luc aan de kant uit. Aan de kant uit Luc. 3, 2, 1. En dan gaan we. De Vesten Piraten. Op weg naar. Oh, dat is een fantastische. En de bel wordt geluid. 6 seconden 19 honderdste. Snelste tijd tot nu toe voor de Vesten Piraten. 6:19. 6.19. 6 seconden 19 honderdste. Voorlopig eerste plaats in het tussenklassement naar 4. En dan gaan ze de vurige boeren. Dames en heren, als we er eens af willen. Dan gaan ze de boeren. Vijf, 59, 5, 9 en 9 seconden, 95 honderdste. Skieke TV was bij de repetitie van groep 6, 7 en 8 van de Sembavo in Oostburg, die plaatsvond in het Ledeltheater. We staan hier voor het Ledeltheater. Er worden vandaag 3 musicals opgevoerd, de groep 6, 7 en 8 van de Sembavo school. Kik TV was erbij. Als iemand maar iets wist. Ze worden allemaal vermist. Hij is de favoriete meester van mijn school. Hij stilt de show. Is lief en heel leuk. Ik altijd in een deuk met ons grootste idool. Hij is de favoriete meester van mijn school. Overal ter wereld werden massaal Wonka-repen gekocht. Sjaki zou ook graag zo'n gouden ticket vinden, maar hij krijgt maar 1 reep per jaar, als hij jarig is. Benen vertrokken, de deur is gedaan. Aan niemand gevraagd waar ze heen konden gaan. Een schoenen gestikt en een boeltje gepakt. De weg werd geraakt, in de modder gezakt. Oh, vermist, vermist. Een spoor is uitgewist. Weggewaaid of opgelost, uitgedrukt of weggekost. Oh, vermist, vermist. Als iemand maar iets wist. Een gitarist, een pianist. Ze worden allemaal vermist.
Annika en Niels, jullie spelen mee in het hoofdverhaal van groep 8. En waar gaat het over? Het gaat over een buurpop en daar spelen allemaal popgroepen. En de hoofdact denken ze dat ze vermist zijn. Maar in werkelijkheid zijn ze niet vermist. De groep heet Vermist. En wat is jullie rol? Ik ben Nel Poldermans. En ik ben Piet Poldermans. Daar zit je veel beter. Moet ik alles weer? Ik kom al. Hier dan is dit beter? Ja, hier is het gras mooi groen. Natuurlijk, veel groener. Zei je wat? Ik zei goed hoor. Kom, dan pakken we de boel uit. Is er nou lange voorbereidingstijd voor nodig met de kinderen om te oefenen? Ja, eigenlijk wel. In groep 8 beginnen we medio maart met het uitkiezen van een musical. Dit jaar was het extra moeilijk omdat we een groep van 39 kinderen hebben. We willen graag dat alle 39 kinderen toch ook een rol van betekenis spelen in de musical. Dus de keuze werd daardoor beperkt. Maar het is ons toch weer gelukt om iets te vinden. En ja, ik denk dat het hartstikke leuk wordt. Nog even, dan wordt er een deur dicht gedaan. We gaan met een lach en een enkele traan. We hebben vandaag onze spullen gepakt. De tijd is gekomen, de knoop doorgehakt. De geel wielen, kracht die we in zullen slaan. De uitvoering van groep 6, 7 en 8 van de Symbavel in Oostburg in het leertheater was een groot succes. We staan hier voor het leertheater. Er worden vandaag 3 musicals opgevoerd. Groep 6, 7 en 8 van de Sint-Bavenschool. Kik TV was erbij. En schat, wat vind je van deze klas? Nou, ik denk dat onze kinderen hier zich wel thuis voelen. Oh, dat vind ik fijn om te horen, koninklijke aanwezigheid. Willen jullie misschien ook nog de les bijwonen? Lot gaat namelijk haar spreekwoord houden over apen. Oh ja, apen, daar zijn wij dol op. Poeh, ik voel me opeens niet zo lekker. Ik geloof dat ik even een lichtje moet scheppen. Hupske, neem mij het even over? Maar natuurlijk, juf Macaroni. Weten jullie nog dat Olivier zand in het glas water van de juf heeft gedaan? De juf is daar nu ziek van geworden en nu moet ze dus haar Hupske het overnemen. Zal het allemaal goed gaan? Nee. En zeker nu de koning en koningin er zijn, kijk maar mee. Mees, we eten voor spreekwoord eigenlijk altijd wat lekker. Ja, oké. Als jullie dat altijd doen, wie ben ik dan deze regel te breken? Ik heb toevallig wel wat lekkers bij me. En ik heb zelf eigenlijk ook wel honger. Ook een snoepje Willem, Alexander of Maxima. Ze zijn heerlijk. Dat lijkt me lekker. Maar Willem staat een keertje over. Hij moet op zijn lijn letten. Hè, liefje? Mees, zal ik nu beginnen aan mijn spreekbeurt? Het is eigenlijk meer een quiz. Kom maar naar voren, Lot. Ik ben zeer benieuwd. Ik stel zo een paar vragen over de aap. Wie het goede antwoord weet, roept aap door de klas. En als je het goede antwoord geeft, krijg je een snoepje. Gaan jullie spreken altijd zo? Ja, Mees, dit gaat al jaren zo. De vragen. Vraag 1. Hoe spel je aap? Aap, A-A-P. Goed zo, dit was natuurlijk wel een moeilijke vraag. Vraag 2. Welke kleur heeft een aap? Aap, bruin of zwart? Goed zo. Vraag 3. Wie heeft er veel geleerd over mijn quiz over de aap? Violet heeft iets bijzonders gevonden. Een kauwgommachine die kauwgom maakt die een volledige 3-gangen maaltijd is. Ze steekt een stuk in haar mond en proeft eerst heerlijke tomatensoep. Dan rosbief met gebakken aardappeltjes. En uiteindelijk bosbessentaart met ijs. Willy Wonka probeert haar nog te waarschuwen het niet te doen. Maar het is te laat. Haar hele gezicht is blauw geworden. Willy Wonka zei nog dat het niet af was, want het doet een beetje gek vanaf het toetje. Oh nee, ze verandert in een bosbes. Haar moeder wil geen bosbes als dochter, want zo kan ze nooit meer iets winnen. De Oompa Loompas komen erbij en geven weer een showtje. Ze nemen Violet mee om haar uit te persen. Moeder rent er verschrikt achteraan.
geen netwerk? Ik denk dat het plat ligt. Klopt, was vanmorgen ook al zo. Er schijnt een grote landelijke storing te zijn. Dus nou kunnen we niet bellen? Lekker dan, wou ma even bellen om te zeggen dat we vanavond op buurtpop staan. Relax man, lekker rustig toch, zonder bla bla. Wat vond u van de voorstelling? Ja, ik vond de voorstelling gewoon heel erg leuk en heel knap gedaan. Mevrouw, wat vond u van de voorstelling? Ja, leuk. Het is goed gedaan. Het is leuk bedacht. Hey, gemest. Dus als je goed nadenkt, dan kom je erop. Maar leuk gebracht. En is alles goed gelukt? Ja, heel goed. Ja, het is één keer, een meisje wist de tekst even niet, maar het is wel goed gegaan. En vond je het leuk om te doen? Ja, heel leuk. Bedankt voor het kijken. En tot volgende week.